Ricardo, goedemiddag. Ik ben van Oetermeun naar de Ruiver gegaan, op Ruiver, of eigenlijk moet ik bijna zeggen op Offenbek, hè? Want zo heet dat hier. Ja. Dat is de Eikerk. Toen heb ze een bedrijfje begonnen, een bedrijf moet ik bijna zeggen, geweldig, met in de compagnon. Wat doe je eigenlijk hier vandaag? Ja, we vandaag verzinnen een indoor trampolinepark hier gevestigd in Offenbek, ook nog een virtual reality room. Hoe eigenlijk kids kunnen springen, hun recreatie zeg maar, hebben, een uur, 1,5 uur of 2 uur kunnen springen. En ja, goed, zoals gezegd is eigenlijk een tijd geleden begonnen, maar ook ja, helaas vanwege de corona zou ik zo zeggen ook weer binnen jaren stilgezeten. Voor ons nu fantastisch weer in de vakantie, bedoel ik met fantastisch ja, qua regen en qua temperatuur. Als je vrij hebt is het natuurlijk het minder, maar voor ons natuurlijk ideaal weer. Ja, ik zoek hier nogal Getremeuntje, dus jullie hebben die ondertussen wel gevonden. Maar dat heeft ook te maken met het feit dat ze geen onbekende is. Aardige palmares op voetbalgebied. En daar ben ik eigenlijk voor hier, hè, want we hebben een programmaatje van Dit is mijn club. En eigenlijk nu als starter Bussen de Klaarvuur. Bussen Klaarvuur de competitie, nou een coronatijd kregen we dus eigenlijk weer opgewermd. Het vuur is gedoofd, doelbestrainer van SVC. Je mocht de beker al direct weer beginnen tegen die grote collega's, Oetermeun, Herkenbos en ook nog Azerooi de Bier. Ja. Het is bijna elk jaar, het kost bij de KNVB wel een standaard programma zijn geloof ik, met de beker. Maar we ontmoeten elkaar, maar zeker de Klaarvuur in de Weijer. Ja goed, Bussen de Klaarvuur, dat kind pas ook dadelijk in het begin van de competitie zeggen. Hè. We hebben nu een kleine wisseling gehad qua selectie, heel minimaal. We hebben wel doorgetraind in de coronatijd zover als kon. Maar de merken ze ook inderdaad te worden uitgeblust in de coronatijd. Met 2 man trainen, met 4 man trainen, aan paard trainen, 27 jaar, 28 jaar, allemaal die regeltjes. We hebben een goede rust gehad, zal ik het zo zeggen, qua een aantal weken ook helemaal niks gedaan met het team. Ik denk dat het ook heel belangrijk is om af en toe de rust te pakken. De rust van 1,5 jaar qua voetbal is natuurlijk een andere soort rust. Nou, we zijn weer lekker begonnen, we hebben 3 trainingen achter de rug op dit moment. We gaan zo weer lekker ballen. Veel jeugd nu ook erbij, vanuit de club doorgeschoven die nu met het trainen zijn. En of de Klaarvuurbus, ja, we zijn weer lekker begonnen, maar Klaarvuur eind september als we weer gaan starten natuurlijk. Ja, er werd natuurlijk wel wat van verwachten. Je zit derde klasse, je zit het hoogst spelende team in de gemeente Remeun als het gaat om veldvoetbal. Er werd van dichtheid verwacht, want we hebben natuurlijk toch in de staat van dienst, daar hebben ze al natuurlijk hier en daar wat bereik. En ja, wie ziet het goed? Ja goed, als ik is de kanshebber? Nou goed, kanshebber. Kijk, we zijn afgelopen jaar 4 gespeeld, 12 punten, 11 goalen voor, 0 tegen. Ja goed, we hebben een kleine receptie al gehaaien vanwege de, zullen we maar zo zeggen. Je was die coronakampioen. Ja, coronakampioen en herfstmeister worden we ook nog geworden destijds. Maar goed, dat is niet wat ze wil natuurlijk. En, ja goed, destijds, afgelopen jaar hebben we ontzettend goed gestart. Ik denk gewoon voor onszelf als we net boven de middenmoot eindigen. We zijn ook heel veel jeugd wat door is geschoven, wat we toch moeten in laten passen, zal ik het zo zeggen. Dat doen we het gewoon goed. Of ook fit blijven, fitte groep haaien. We hebben heel smaal selectie. Dan denk ik wel dat we boven de middenmoot zeker moeten eindigen. Joh. En wij weten, ja, we moeten altijd voor een prijsje gaan, als het eenmaal erin zit. De prijsje is minstens nog competitie? Ja, minstens nog competitie. Ik denk dat ze altijd moesten ambiëren als team zijn. Dat moet wel realistisch natuurlijk blijven waar die lat ligt. Maar ik vind dat ze altijd zeker vooraf en het seizoen altijd de lat zo hoog mogelijk moest liggen. Ja, Loes Remeun is natuurlijk wel verwend geweest, hè, want we hadden vroeger een hoofdklasse met RFC. Ja. Die zijn zelfs ooit een keer bekerkampioen van Nederland geweest. Helaas is die club er niet meer. Geer heb zelf ook al op een redelijk hoog niveau gespeeld. Ik dacht zelfs eerste klas, net niet geloof ik. Of ja, toen ik geprobeerd net, eerste klas. Ja. Nou, de club waar ik zelf bij ben, ook tweede klas gevoetbald. En we zijn allemaal een beetje afgezakt, om het nou even zo samen te vatten. Het werd niet dat er weer eens een keer, nu hebben we er nu wel genoeg te zeker. Ze kunnen naar Herten gaan, en ze kunnen naar SVC gaan, ze kunnen naar EMS gaan. Dus als je dus niet echt vast supporterbus, is er wat te beleven. Maar je kunt gewoon Azerooi in de boeken en de Zwamen gaan. Hè. Dat kan ook. Ja, maar dus nu even bij die team. Dus het is een smaal team, maar wie kiest de zaak opgewermd? Ik vraag me eigenlijk af, een voetballiefhebber voor mezelf. Ik ben 1,5 jaar niet meer in de wei geweest. Hè. Ja. Vroeger ging ze kijken en dat was 10 zondagsprogramma. Dat is van een hele hoop nu die ook naar FCC zijn gegaan. Hè. Die zullen nu zeggen, wanneer begint het spel weer? Wanneer kan ik me weer zondags even uitlaten op de wei om te gaan kijken naar mijn club, naar mijn favoriete club. Ja.
Want daar ligt natuurlijk de uitdaging. Hè. Hebben die jongen er zin in? Hè? Ja, nee, dat zeker. Hè. Dat merk je ook inderdaad. Van Tietje natuurlijk de rust gehad. Maar dat is ook heel belangrijk, ja goed, de rust wat ik net heel even zei, van om een aantal weken even niks te doen met voetbal. Kijk, nu gaan ze ook weer ergens voor spelen. Hè. Destijds trainen ze gewoon maar eigenlijk voor de kat zien, hè, om het even zo te zeggen. En hoe speelt ze ook ergens voor? Hè. En hoe speelt ze daar voor de beker? Hè. Weer EMS als eerste wat we hebben. En natuurlijk altijd een mooie graad met een mooie wedstrijd. EMS toe of toes? Toes bedoel ik met op de weier. Oké, ja. En daar is ook weer competitie. Hè. Dan ga je ook weer om het echi, het gaat om de moos om het zo maar te zeggen. Ja. En dat is best wel gemist op de laatste 1,5 jaar. En dat is hoe nu wel weer omgegaan, hoe ze wel weer om speels. En dan merk je ook in de jongens dat het weer, het gaat weer eens om. En er zijn 11 plaatsen te vergeven. En ja goed, het beste team speelt straks. Niet het beste 11, maar het beste team speelt straks. Ja. Dus u hebt veel hoop dat het met SVC goed gaat. En dat alle trainers, want ik ken sommige trainers, ik ken ook de trainers van die clubs om de Geren, dat die in staat zijn om dat heilige vuur, want het is gedoof, hè, om dat weer helemaal in ieder geval te laten. Want dan betekent natuurlijk ook dat de legerteams ook weer aangevuld werden. Want er zijn er zoveel, die mochten niet meer trainen, omdat ze niet bij de selectie hadden. Ja. Omdat ze op een aantal man mochten trainen. Die zijn gaan fietsen, die zijn gaan rennen. Ja. Ik weet niet wat ze allemaal zijn gaan doen. Er zijn dus echt voetballers, die hebben die kicks opgeborgen voor eeuwig. Ja. Zouden die nog straks weer die kicks weer uit de kassa of nu gaan kopen? Ja, goed. Dan vorm ik ook aan bussen een echte voetballer, om het zo even te zeggen. Ja. Ik denk als ze een echte voetballer bussen, dan hebben ze het heilig vuur. Daar zit er eenmaal in dicht. En dat zijn er toch weinigen die dat altijd of hebben gehad, die er echt voor vergaan. En natuurlijk inderdaad de legerhelft, dat is gewoon ontzettend moeilijk, ook voor als club. De jongens weer te binden en te boeien en bezig te houden. Maar ik denk echt de voetballers, de ras echte voetballers. En er zijn er nog zeker genoeg die dat willen. Ja goed, die hoeven de kicks weer aan te trekken en die geven gaas. Maar dan hebben we twee soorten voetballers. Maar er is een voetbalclub, hè, doe best dan voor de selectie. Ja. Voetbalclub moet mensen 300 leden hebben. Ja. Want anders zijn ze eigenlijk niet klaar voor een goede begroting te maken. Als ze de onderdoor zag ze door die seren. En juist die ploegen waar ik het over heb, of die verenigingen waar je het over hebt, hoe die legere teams niet meer aanwezig zijn, ja, die zorgen ook niet meer voor de basis. Voor in ieder geval die verenigingen verenigd te houden. En daar zitten we natuurlijk dan straks wel met. Ja. Kijk, elftal 2 tot en met 7, die zijn net zo belangrijk, of misschien nog wel belangrijker dan het vlaggenschip selectie 1. En het is natuurlijk aan de vereniging om door met een slaag te gaan om die jongens weer terug te halen of te binden aan de club, door ook andere activiteiten te organiseren. Nou, daarvoor respect dat ik toe, want toen heb je natuurlijk ook oog voor wat achter die selectie zit. En gelukkig hebben we dat de meeste trainers bij de clubs in Remeun. Want dat is natuurlijk heel erg belangrijk. Want als de derde helft in de kantine en de opbrengst in de kantine en die mensen blijven ook even nog kijken naar het eerste helft, die steunen die jongens. Ja, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Maar doe heb je het goed voor. Ik hoop dat het allemaal dat mag lukken wat het is. Doe best er klaar voor, zo gebieden zeggen. Die team is er klaar voor. Ja. Die hunkeren naar de ballen, maar die hunkeren nog meer naar dat succesje. Ja. Nou, ik hoop dat ze in de eerste wedstrijd tegen EMS voor de beker, dat het succesje nog het minder is, maar dat heeft puur een eigen belang. Dus ik zou bijna zeggen, die spelletjes ook wel tevreden met zijn. Oh, ik dacht dus we zeggen in plaats van 3-0, 1-0. Oké. Succes ermee. Okay, als we in ieder geval de Lu in zo'n wedstrijd vinden. En dat we in ieder geval denken, jongens, het is weer, we gaan weer, de bal rolt weer. Ja. Succes Ricardo. En met SVC en ook met al die dingen. En ook met dit geweldige idee wat ze hier in de Ruiver hebben neergelegd, op een Ruiver hebben neergelegd, op Offenbek. Dat het een paar dagen slecht weer zijn, zodat ik hier een goede bottom kan verdienen. Succes en we zien ons over een paar weken op de wei. Ja. Bedankt.